zompig doch soezig. Zompig vloekt de vliegvervanger in zijn val van zegendrop, richting akkers leeg doch zwanger, lippen vol beroerte sop. Nee, geen valler, liever hanger in de lucht van verderop. Tegenkracht laat hem wat langer leunen op een hemeltop. Cryptisch valt de gode gokker tussen hagelgruis dat striemt, scheldend op de zadenfokker. Soezig en gewaagd bepriemd ploft hij bij de sprongenlokker in de akker en ontkiemt. Hallo? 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 Hallo?